informateur daar in die provincie bezig om een opmerkelijk college te vormen, namelijk voor het eerst tussen VVD en SP. Ik was er meteen voor. En waarom ben ik er voor? Omdat de SP heeft laten zien dat ze besturen kan. Daar gaat het om. Kun je zien, hè? Kijk, ik was ook zelf van mening dat we dit moesten proberen. En zeker in een provincie of in een gemeente, dan moet je toch eigenlijk allerlei stromingen, als het even kan, met elkaar in zo'n bestuur hebben. Verstandige woorden. Verstandige woorden, ja. Maar het ging ook fantastisch. En ik woon in die tijd in Brabant, dus ik zag een beetje hoe het daar ging. En de SP had al een aantal wethouders die heel goed waren. Dus ik heb toen tegen de fractievoorzitter van de SP, ik geloof dat hij nog steeds in de Staten zit, gezegd van, ik vind dat u in het college moet. Toen zei hij, maar meent u dat? Toen heb ik tegen hem gezegd van, ik zit hier niet voor zijn katse staart te praten. Het was voor het eerst dat de SP meeging regeren op provinciaal niveau. We hoorden u zeggen, je moet nooit partijen uitsluiten. Nee. CDA-fractievoorzitter Heerma zat hier vorige week. Die zei dat ook over Forum voor Democratie. Ja, hele goede lijn. Ja. Ja? Heel interessant. En zeker als die gesprekken er echt gaan komen. Hè, van VVD, CDA en de Club van Thierry. Stel je voor dat ze het eens worden. Hè? Die partij is trouwens in Brabant heel groot. Mm-hmm. Net zo groot als CDA en VVD. Dan betekent dat natuurlijk ook dat dat gaat een keer op landelijk niveau zijn consequenties hebben. Dus daarom zie je ook dat D66 zo boos is. Want die dacht, jeetje, straks ben ik de klos. En verdwijn ik de tent uit als er een ander kabinet komt. Annemie van Gaal was informateur bij de laatste provinciale verkiezingen Flevoland. Hans was het voor Zuid-Holland. Jullie hebben allebei geprobeerd een forum erbij te betrekken. Is niet gelukt, ondanks de gigantische uitslag. Lag dat aan hun of lag dat aan de andere partij? Bij mij lag het aan de PvdA. Bij mij lag het aan de ChristenUnie. En die willen allemaal niet met onder andere Baudet, omdat hij dingen twittert of van de week in de Tweede Kamer zegt, waar veel mensen zich over, ook intern bijvoorbeeld bij het CDA, zich over opwinden. Is dat onhandig van Baudet? Nou ja, volgens de kiezers niet. En die hebben altijd gelijk? Kiezers hebben altijd gelijk. Maar dat betekent wel dat zijn kans dat hij mee regeert, daar is Kelder het niet mee eens, de kans dat hij mee gaat regeren, bijvoorbeeld op provinciaal niveau, kleiner wordt doordat hij dat soort strapatsen uitgaat. Ik denk het niet. Want stel je voor dat hij nu heel anders zou gaan doen. Dan zeggen die anderen, zie je wel, nu hij misschien daar in Brabant mee mag doen, dan is hij heel anders. En dat moet hij niet doen. Hij moet zijn eigen lijn, ik heb hem laatst gesproken. Mm-hmm. Ik heb ook wel eens gezegd tegen hem, dat en dat moet je een beetje anders doen. En wat dan? Nee, dat ga ik u niet vertellen. Waarom niet? Dat is allemaal geheim. Maar serieus. Gaat het dan bijvoorbeeld over dingen zoals hij in de Tweede Kamer van de week weer riep over dat Europa één groot heeft van Napoleon tot Hitler, et cetera. Idee is om de Nederlandse en de andere Europese landen te verzwakken, et cetera. Een beetje anders, laat ik het zomaar voor. Ja, maar helemaal onzin was natuurlijk ook weer niet. Want het is wel degelijk zo dat de Europese Unie en de federalisten gericht zijn echt, ze haten in Brussel en Straatsburg vooral, ze haten de nationale staat. Jawel, maar je hebt het ook gezien, Siep, hij riep van de week weer dat er een veerdienst op wordt gezet. Hij zegt dat, en dat zal Hans Wiegel ook hebben gezegd tegen hem, dat hij dan een beetje de bocht uitvliegt. Mm-hmm. Maar totale onzin is dat ook weer niet, want de Europese Commissie heeft gewoon een beleid door de jaren heen, dat zegt niet altijd hardop, dat ze het aantal inwoners van Europa willen vergroten. Ja. Zowel door de uitbreidingen als door immigratie te bevorderen. Jawel, maar hij weet, Jasper van Dijk wil heel graag reageren, hij weet ook dat zijn kansen om daarmee te gaan regeren kleiner worden. Jasper van Dijk, wat zou je zeggen? Waarom? Ik wil een vraag stellen aan meneer Wiegel, want u heeft... Nu het kan, ja.